Het is wel het praat van de dag. Ja. Het leeft wel. Men is wel met wanden. Alle eren van de vrouw binnen deze dagen rjochten op Rome. 115 kardinalen binnen daarbij elkaar om te besluiten wat de katholieke kerk ten eilieren zal. Ik Wietse Ipma, vrijwilliger van het documentatiecentrum van RK Friesland, hopen dat die nieuwe paus er gauw komen zal. Want de katholieke kerk kan net zonder lieder. Hij is het beeld van de kerk. Hè? Jouw Jurgen als een leider. Ja. Het is voor mij een baken, laat me zo stellen. Dat wil net zeggen dat ik al zijn gedachtegang weer letterlijk opvolg. Want dat is net weer. Ik heb mijn eigen verantwoordelijkheid. Pastoor Arjen Bultsma, regiovicaris van Friesland, beseft dat de uiteindelijke kaart dreig is. Hij heeft wel een favoriete kandidaat. De Amerikaanse kardinaal Dolan, de aartsbisschop van New York. Aan de ene kant van harte heeft een diep en echt geloof bij de kerk, is zich voor de kerk helemaal inzet. Tegelijk ook op een hele hartelijke en goede manier met de mensen kan communiceren. Inderdaad de dialoog met de samenleving op allerlei niveaus kan voeren. Dat zou denk ik een hele goede zaak zijn op dit moment. Uw Nederlandse kandidaat, kardinaal Eijks, zou die nog kans meidje? Ik denk dat zijn kansen heel gering zijn. Ik hoop dat net bad. Er is wat meer van nodig dan alleen een kardinaal wezen. En de communicatie, ik vind dat is een van de punten, de wichtigste punten van nieuwe paus, dat we goed communiceren kunnen met de media. En dat zag ik bij de Nederlandse kardinaal net zitten. Dream je er zelfs wel eens van zou ik ooit paus worden? Mij? Nee, absoluut niet. Ik denk dat we echt voor alle priesters geldt dat hun echte verlangen ligt gewoon aan de basis bij de parochies, bij de mensen. En dan wacht je op de nieuwe paus, als de witte reek uit de squasje komt van het Vaticaan.